Walter Rita kriegt in de zaal op en in de koffie. Dus de lijken veer, de lijken doen in de meer. En in de meer, in de kroon, in de stoer. Dit is het laatste optreden van Walter Rita. Het allerlaatste optreden. Want ze ook over de begave. Van ons het geluid en de koffie moet zetten. Jongens, zijn hier in de zaal gestopt. Heb ze de bril binnen? Ja, ik heb zelfs in de bril met de kotlampen. Zet erop. Ik heb me nu al een paar keer gezegd. Walter Rita treedt die achter in de zaal op. Er is Walter Rita treedt achter in de zaal op. Wie is het nog niet? Als ze een goed nu hebt, zal ik altijd zeggen inderdaad. Is het laatste optreden worden. Dan horen we te begraven. Nog wel als die knoppen zijn er dus. Waar is Stefan? Waar is Stefan? Dames en heren. Ja, begin maar. Want ik heb het ook gezegd. Het zou me nog minder als een oude kut kunnen interesseren dat ik dadelijk nou lekker de hoes maak. Kom binnen, hierachter even een voorzet en een geslaagd happening is altijd met een ruggie binnen kunnen komen en zoeken. Dus kom naar achter en als je niet naar achter komt, gewoon niet noemen. Nee, dat is de vreugd, Afgeven door naast de voor. Stel je dat bij huis, zoals ik de neem door. Ik in de cafés en de toiletten. Zij weer bankjes op de meer. Wij op precies zitten. Alles wat ik echt verloren.
wensen dat ik pedofiel zou kunnen. Dames en heren, de volgende song is... Dat moet je wel doen. Are you ready? Are you ready? I don't know. Alright then, let's... Dat is toch niet duidelijk? Dat speelt. Wat is het? Dat speelt. Kijk hoe los. Laat maar los. Het is een beetje onrustig allemaal. Ja, het is wel goed. Ja, heel zo. Wat gaan ze er zingen? Ja, van Joe Cocker. Joe Wat gaan ze er Cocker. zingen? Joe Cocker. Joe Waarom Cocker. start ik even de plaat? Jij wil zingen. We hebben een verzoekje. Wat dan? We hebben een verzoekje. Oh. Dames en heren, onze ongelofelijke excuses dat het een beetje lang duurde. Komt eraan. En we dan? Komt eraan. En we danken de dames en heren voor het opnemen. Komt eraan. Joe Cocker. Leuk zo'n artiesten.